Beste supporters, graag even uw aandacht alsjeblieft. Vooraleer dat we overgaan tot de officiële huldiging van Gert Verheijen, nog een paar andere festiviteiten. Ook dit jaar kozen de clubsupporters via de website van Blue Army de speler van het afgelopen seizoen. Het werd een enorm spannende strijd die pas in de afgelopen week werd beslecht. Met een paar punten voorsprong op Gert Verheijen is onze nieuwe speler van het jaar, Birger